Hoe snoei je de camellia? De camellia is een groenblijvende plant. Het is een heester, een struik zoals je dat noemt, met houtig gewas. En het is een zuurminnende plant. En dat betekent dat je als je hem plant, je hem altijd in zure grond zal moeten zetten. Dus je koopt de plant, inclusief een zakje tuinturf. En daar zet je hem in. Uiteindelijk kan hij wel zo groot worden als dat hij hier staat. Zomaar een metertje of 3. Dit is ook zijn normale vorm. Hij gaat een beetje uitgroeien. Het wordt echt gewoon een forse struik. Maar ja, dat vind je niet erg. Want hoe groter de struik is, hoe meer bloemen je krijgt. En dit is toch een plaatje. Bloeit in april, sommige al eind maart. Uiteindelijk, als hij bij jou in de tuin staat, na een jaartje of 10, kan hij te groot worden voor de plek waar hij staat. En dan kan je hem aanpakken. Hoe ga je dat doen? Het snoeien doe je na de bloei. Nou, er zitten hier nog wel een aantal bloemen in, maar in principe kan je wel een beetje gaan beginnen. Waar ben je? Ik ben hier. Kijk, deze twijg die staat heel erg uit, zoals je dat noemt. Daardoor krijgt de plant een open karakter. Als je die meer compact wil krijgen, dan zal je een heel deel van die twijg terug moeten volgen richting de basis van de plant. En dan een mooi moment knippen waar een zijtwijg zit. En net daarvoor ga je hem afknippen. Nou, als ik deze grote tak pak en ik volg hem deze kant op, dan zie ik hier een mooi moment waar ik hem zou kunnen knippen. Want deze twijg blijft dan zitten. Dus daar gaat hij weg. Auw. Bij de volgende twijg precies hetzelfde verhaal. Van het einde ga je de tak volgen tot aan de basis. Nou, dit zou een moment kunnen zijn. Dan gaat deze twijg versneld uitlopen daarna als ik hem hier wegknip. Maar die gaat die kant op. Dat zie je aan de stand van de twijg. Terwijl ik hier een gat heb zitten. Als ik deze twijg nou als belangrijkste twijg ga maken en hem dus net daarvoor wegknip, dan zal deze twijg en ook die erachter zit mooi dit gat gaan opvullen. En zo ga je twijg voor twijg voor twijg. En van de zomer is het weer een prachtige compacte struik.